Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Het is vandaag zaterdag 13 augustus en het is nog vrij vroeg. Ik geloof net 8 uur geweest. Klopt dat, Laurens? 8:45. Oh, 8:45 al, ietsje later. En wij gaan op vakantie. We zijn in ieder geval al onderweg. En we zijn al volgens mij zijn we al op de helft, geloof ik. We zijn... Ja, zoiets. Ja. We zijn net voorbij Kassel. Kassel en Leipzig. Kassel en Leipzig, oké. We zijn om 5 uur al vertrokken vanmorgen. En we gaan richting het oosten, richting op de grens van Tsjechië. En daar verblijven we in Raten. Ja, en daar blijven we 3 dagen en daarna gaan we naar Tsjechië zelf toe. Eigenlijk zouden we meteen naar Tsjechië gaan. Maar de plek waar we zitten, daar dinsdag kregen we een berichtje van dat hotel dat daar bosbranden zijn. Bij het Boheem-Zwitserland Nationaal Park. Waardoor dat dus niet door kon gaan. Wat wel ontzettend jammer is. Maar ja, als alles daar in brand staat, is dat ook niet goed. Een van de hoogtepunten van de vakanties waarvoor we geboekt hadden. Dus ja, dat klopt. Dat is wel jammer. Ja, dat is wel een beetje balen. We hebben er ook wel ontzettend van gebaald. Maar ja, dat kregen we dus dinsdag te horen en zaterdag zouden we eigenlijk gaan. Dus we moesten echt nog vrij last minute iets anders bedenken. Nu zitten we daar dus gewoon alsnog ontzettend dichtbij. Althans, we zitten echt op de grens. En het plaatsje waar we eigenlijk naartoe zouden gaan, ik weet niet hoe ver het er vanaf ligt, maar het is volgens mij wel heel dichtbij. Een half uurtje, denk ik. Ik denk een half uurtje inderdaad. Maar daar zijn geen bosbranden, daar is niks aan de hand. En ik denk dat de voornamelijkste keuze is dat we daar naartoe wilden gaan, omdat daar het landschap een beetje vergelijkbaar is met het Boheem-Zwitserland. Dus ja, we nemen jullie mee. Belooft mooi te worden. Ja, belooft mooi te worden, zeker weten. Nou, veel plezier met kijken. Goedemorgen. Ik heb gisteren niet meer gefilmd. Ben ik helemaal vergeten. Nou, we hebben eigenlijk gewoon het stadje ontdekt. Ik heb zal trouwens wel even wat foto's in beeld brengen en zo. Gekeken van waar de wandelroutes zitten die we willen gaan doen vandaag. Dus dadelijk gaan we daar naartoe. We hebben al ontbeten. En dan, meer hebben we gisteren niet echt meer gedaan. We hebben lekker gegeten. Ja, gewoon lekker rustig aan, niks bijzonders. Ik zal eventjes onze hotelkamer laten zien. Hier zitten we dus maar 3 dagen. En het was vrij last minute dat we het moesten boeken. Dus het is gewoon op zijn Duits wat oudbollig, kan ik het zo zeggen. Maar wel gewoon netjes en schoon. En dat is prima, want je bent hier maar 3 dagen en daarna gaan we weer door. Dus dat zal ik eventjes laten zien. Als je binnenkomt, dan heb je hier aan de ene kant meteen een kledingkast. Die gebruiken we overigens niet. We leven vanuit onze koffer, want 3 dagen de koffer uitpakken en weer inpakken. En dan op de volgende bestemming weer hetzelfde doen. Dat is een beetje te veel. Die deur, dat is naar de badkamer. Daar is Laurens nu. En dan hebben we het bed. Lag trouwens echt wel heel goed het bed. We hebben goed geslapen. Een raam. We hebben het gordijn nog dicht, maar het wordt warm vandaag. Dus ik denk dat we dat ook nog doen. Een raam met een hor. En dat hor is echt wel een uitkomst. Want daardoor hebben we geen ongedierte op de kamer. En we hebben echt de hele nacht het raam open gehad. Nou, hier heb je nog een zitje. Hier ligt al onze rommel. Hier een tv en een plek om je
je koffer neer te zetten. Onze elektrische koelbox, wat ook echt een uitkomst is. We hebben hier dat soort dingen we niet op deze kamer. We hebben geen luxe dingen. Er zit geen minibar of zo in. Daarom is onze elektrische koelbox een uitkomst. Want daardoor kunnen we toch ons drinken koud houden. Ja, en dat is het dan ook eigenlijk. De badkamer, ja, dat is Laurens nu, dus dat kan ik niet laten zien. Maar die is ook echt super netjes. Dus ja, en schoon. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. De rest van het hotel is ook echt, ziet er gewoon super goed uit. Het ontbijt was heel uitgebreid, super lekker. Veel fruit, broodjes, heel veel soorten beleg. Nou, echt super. Ja, nou, we gaan jullie vandaag in ieder geval wel echt meenemen. Want we gaan ja, wel wat hoogtepunten, denk ik, beleven in de wandelroutes. Dus ja, jullie gaan het zien. Zo, we staan nu wel op het pontje. En op dit pontje kunnen 322 mensen, best wel veel. Het is nu heel rustig hoor, want het is vroeg. Maar het is wel leuk misschien om te vertellen dat dit pontje niet op elektriciteit of op benzine of zo of op diesel gaat. Er zit geen motor in volgens mij. Maar ik ga het even laten zien. Het pontje gaat op de stroming mee. En die zit hier aan een grote kabel. Ik hoop dat je dat kunt zien. En die loopt helemaal met boeien, met van die gele boeien daarachter. En achter aan de boot zitten boeien. Dat zal ik ook even laten zien. Roeren bedoel ik. En die roeren worden dadelijk omgedraaid. En dan ga je op de stroming mee naar de overkant. En zo kun je dus iedere keer heen en weer gaan met dit pontje. En omdat we een hotel hier hebben, hebben we een gastenkaarten. En dat is gratis. De Bastijbrug bewandeld. Ja, alweer een paar uurtjes terug. En we zijn naar de, hoe heet dit meertje? Amstelzee gelopen. En daar kun je een bootje huren. Je kunt een roeibootje of een fietsboot huren. En we hebben een fietsbootje gehuurd. Het is hier echt super mooi. Zoals je misschien ook wel kunt zien op de achtergrond. Hartstikke mooi. Het is hier prachtig. Roeibootjes. En hier is Laurens ook lekker aan het trappen. Ja, het is hier. Ja, dat klopt. Het is wel zwaarder dan je denkt. Maar wel absoluut de moeite waard. Ja, je moet dus wel contant betalen om een bootje te kunnen huren. Maar dat vind ik sowieso hier wel in Duitsland. Dat je vaak veel contant geld moet hebben. Want op veel plekken kun je dus niet met je pinpas betalen. Je kunt wel gewoon, er zijn wel pinautomaten, dus je kunt gewoon geld pinnen. Maar ja, op heel veel plekken bij restaurantjes en dat soort dingen kun je dus niet altijd met pin betalen. Dus je moet zorgen dat je contant geld hebt. Dat was nu dus ook voor het bootje. En door onze gastkaart hebben we
Bij de meeste dingen 50 cent korting tot nu toe. Niet veel, maar ja. Het is wat. Uitdaging om te draaien. Draaicirkel van dat ding. Ja, jij kunnen vast ook achteruit. Ja, even proberen. We kunnen achteruit, jongens. Mooi weer even draaien. Gaan we terugroeien. Of ja, roeien, fietsen. Trappen. Trappen om de vuur. Maar wel prachtig hier. Deze is ook prachtig. Goedemorgen weer. Zoals je ziet zit ik in de auto. We zijn net aangekomen bij de grot die we gaan bezoeken. We hebben over een uur een rondleiding gepland. Gisteravond hebben wij niet zoveel meer gedaan. Je merkt heel erg in het dorpje waar we verblijven dat het na 8 uur echt een beetje... dat er eigenlijk niks meer te doen is. Zelfs de terrassen zijn best wel leeg. Dus het is echt een beetje een dode boel. Maar goed, dat is op zich niet erg. Het was vrij last minute natuurlijk dat we dit... hier naartoe moesten gaan. Nu dus, we hebben dus ontbeten. Vanmorgen zijn we hier naartoe gereden naar dat, het is een soort grot. Marie-Louise Stollen. Ja, Stollen heet het. We zijn heel benieuwd. Rondleiding. Misschien dat ik mag filmen. Ik ben er bang voor eigenlijk. Denk het eigenlijk niet. Misschien wel foto's maken als dat kan. En als dat lukt, dan doe ik ze in beeld brengen. Maar ja, dat is dus nog over een uurtje. Ik denk dat we even een rondje gaan lopen hier en dan daar naartoe gaan. Het onweert zoals je hoort. En zoals je in de verte kan zien, regent het best hard. Maar wel regen met een mooi uitzicht. En ik geloof dat het heel snel deze kant op komt. Dus ik ga nou stoppen en ik ga ergens schuiven. Zo, vanmorgen zijn wij vertrokken naar Tsjechië. Hallo. Hallo.